fout kunnen zijn. Volmaakt imperfect. We zijn niet perfect. En dat is fout. Als jij hier een gouden lijntje hebt lopen met mensen en met kinderen, dan willen ze van je leren. Rot gewoon even lekker op met je leven op en ga gewoon even weg. Dag! Oké, goed. Zie je de volgende keer. Oh my god, hij gaat ook nog terugpraten. Daar moet je even over nadenken. Als een jongetje van 12 met 3 zinnen mijn overtuiging kan aanpassen, dan moet jij je er heel erg bewust van zijn dat je duizenden zinnen gaat geven aan duizenden kinderen als het goed is. Daar moet ik dus al mee, aan in, aan uit. Ik ben een wijze volwassene en hij is een lerend kind.